Prachtig mooi dat je binnen. Zonder vrijwilligers wie het gewoon echt net teruggaan. De jongens, mensen er van hemzelf een plezierige dag van. Dat straalt weer uit op het publiek. En dan mensen allen een mooi feestje van mensen. Hallo? Test. Zet je op een batterijen in? Ik heb misschien. Dat is gewoon drugs. Het lampje gedaan. Het lampje gedaan. Dat is meer eruit. Zullen maar het lampje daarom? Ja, zo deze doet niks. Deze brand ik net. Zet ze eerst nog eens onder de stroom. Wat nou man, dat de boel het net? Nee. Dat gaat nog net zo goed. Dat ga je van die leken binnen, hè? A-technisch, hè? A-technisch. Wie het wat vertrouwd niet is, maar het water? Jawel. Je gaat jij er niet aan. Rustig blijven, hè? Maar de muziek doet het, Jerk. De muziek doet het. Ja. Geen kwaadsluiting. Ja, geen kwaadsluiting. Dan probeer je te voorkomen natuurlijk. Het zeggen even nu een gevaarlijke actie. Ja, dat is officieel ik net zo, hè? Maar ik laat, maar ze nog omsteken, dan maakt het wel uit. Nee, mooi uit. Nou, even mooi staan. Het eerste probleem is tackelen. Dat is, Ja, het eerste probleem is tackelen. kom goed. Je hoort een hoop. Wat is je taak nou aanstaan? Wie ben voor de intree? Meesten komen hier delen en betaal je en dan krijg je een bandje krijgen. En wij binnenbandjes. Die ben er nog net. Ze eerst wachten op. Op uw... Ja, de bandjemeester. Ja. Die schijnt vannacht een beetje terughelpen te gaan. Dus Ja. die is onderwijs, maar een beetje pinoholle volgens mij. Ja. Het is nota aan alle kanten nog wel wat spannend. De portofoons die winnen het helemaal opladen, de bandjes binnen of wat. Ja. Het bloot vrijwilligerswerk Ja. en dat maakt het leuk. Man, ben je me wat kleer voor? Je bent er helemaal klaar voor. Helemaal. Ja. Kunnen we beginnen? Het doet de tap het. De tap doet het. En wat Je haalt voor een proef draait. Perfecto. En het smaakt ook nog goed. Nou, ik jaren dat de vrijwilligers net een druppel onderuit maken. Nee, dat klopt. Maar we hebben wel even, wat we aanbieden, dat moet wel goed wezen, hoor. Nee, we keert niks aan. We keert niks aan. Van harte welkom, dit is de 4e editie van Woordpop. En we hebben voor jullie vandaag een scala aan artiesten samengebracht. Uit heel Friesland. Unable to open your... Maar dit lijkt al aardig beter als een oerling. Er zit prik in. Er zit prik in. Ja. Je hebt haar communicatie. Wie kan mij van de babbelen? Ja. Als er wat gebeurt, dan hebben we in ieder geval... Dan breng je het tussen een Ik heb het tenminste een breekje. Ja, goed. Ja. Nou, dit shirt er goed uit, de bandjes binnen. Ja, de bandjes binnen. Alles is erin dat sliedjaar. Het feest kan beginnen. Ja, Absoluut, wat u betreft wel. Where is the moment we need it the most? You kick up the leaves and the magic is lost. Tell me your blue skies fade to gray. Tell me your passion's gone away. And I don't need no carrying on. Hoe beter, hè? Cool beter, hè? Goedemiddag. Ja? Ja, het is de regen, de rent. We rennen vanaf vanmorgen, weet ik veel hoe laat. Vanaf zo'n hoe 8 uur al in de Rijn. Nou, dan heb je nog wel een beetje, hè? Cause you had a bad day, you take one down, you sing a sad song just to turn it around. You say you don't know, you tell me don't lie, you work on a smile and you go for a ride. You had a bad day, the camera don't lie, you're coming back down and you really don't mind. You had a bad day.
kun je toch zien dat heel misschien dit net wend binnen het water. Als je naast een beetje ervaring met erin hebt, ja, dan moest je het toegen kunnen. En de kelt, hè, meestal krijgt knoffelen dikke handen, die zet op, omdat als de hand neer het lichaam hangen heeft, krijg je dikke vingers en vooral nou, ze worden koud. Niks wilde meer in. Nee, alles krimpt, hè, met nader weer. Dat wil het niet meer, hè, koude handen krijgen. Nee, er even stoppen, want... Maar nou lukt het niet meer. Nee, het lukt niet meer, man. De vingers zijn helemaal... Wat is het dan? Koude handen. Wat denk je? Ja. Vanaf vanmorgen 7 uur het ingehouden. Geen nee. Ja, 24e keer. 24e keer? Ja. En mooi al je hoofden vind ik mee dat ik aardig op klooitje wel. Ja, wij, Ik denk, ik doe het de cape niet aan, want dan wordt die site nat. Nou, kijk, dan moet je dat maar bekijken. No? Je wil de cape weer echt droog houden. Ja, dan hoeven we die vanavond niet te drogen. No? Nee, het gaat mooi, jongens. Maar gewoon een spiekerbroekje. ja, maar hij heeft nog geen dus. Dit had één ding voor, hè? Dat stuft niet. Je hebt geen last van mugjes, dat is alleen maar voordeel wat dit weer. We halen de voordelen naar boven. En we gaan eerst een biertje drinken. Een biertje? Ja, ja. Maar dit jij toch pas bij de finish? Ja, ook. Ja, maar dit is ook niet om alcohol, maar dit gaat voor de koolhydraten. Koolhydraten zitten. Ja, nee, dat heeft een speciale reden. Proost, vent. Ja, proost, joh. Kun je even komen? We moeten even naar hier, die is vallen. Ja. Wat nou? Nou, ik viel op het bruggetje. Kunt u het nog wel verder? Ja. Het was de 32e keer deze keer al, dus ik weet al hoe het al wel is. Wij lappen nu weer op en dan gaat u weer. Ja.